De Groesbeekse voetbalclubs DVSG, Germania, Achilles 29, De Treffers en Groesbeekse Boys zijn een samenwerking gestart om meisjesvoetbal te stimuleren. Het voetbaldorp Groesbeek kent 6 voetbalclubs. Maar toch ligt het percentage meisjes dat voetbalt lager dan in het landelijk gemiddelde. Henk Albers werd door de club gevraagd om een samenwerking mogelijk te maken. En dat is gelukt. Het plan, ja. Het blijkt dat in Groesbeek eigenlijk het meisjesvoetbal achterblijft ten opzichte van de rest van Nederland. In Groesbeek is het 8% en in Nederland is dat 14%. En dat terwijl in Groesbeek heel veel voetbalclubs zijn, 6, maar van 5 met een jeugdafdeling. En dan kunnen die meisjes allemaal terecht. Alleen het probleem is dat ze dan een paar meisjes in een elftal hebben en dat ze dus niet echt in een meisjesteam kunnen voetballen. En het plan is dat voor meisjes vanaf ongeveer 12, 13 jaar, dat ze dan samen in een team kunnen spelen met meisjes van andere clubs, hè, dus van verschillende clubs. En dat ze dan echt als een meisjesteam gaan trainen en in de competitie mee gaan doen. Dat is het plan. Tot aan de JO12, dat zijn de meisjes dus tot 12 jaar, die voetballen nog gewoon bij de jongetjes en dat gaat prima. Maar boven de 12 jaar, dus zeg maar de middelbare schoolleeftijd, dan zie je dat de meisjes afhaken en we hebben voor de rest niks te bieden voor ze. Dan gaan de jongetjes gaan verder met het voetballen, alleen de meisjes ja, die geven ze het lidmaatschap dan op. Dus dat is zonde. De Groesbeekse clubs zijn positief gestemd over de samenwerking en zijn ambitieus over de toekomst. We zien ook natuurlijk een hoop meisjes onder die leeftijd die heel enthousiast zijn om in die lagere teams te spelen. En we denken, als we allemaal de schouders eronder zetten, dat we steeds meer meisjes betrekken in ons streven naar meer meisjes te laten sporten en vooral voetballen. Dat we gewoon een goed platform zijn, een goed klimaat bieden om te komen voetballen en... Nou, Germania ondersteunt dat ten zeerste. Het is sowieso prettig om met Groesbeekse clubs samen te werken. En eigenlijk is de ambitie, en dat is het mooie ervan, dat al die meiden kunnen gaan voetballen. En wij merken dat per vereniging kunnen wij geen teams samenstellen. Dus dan zijn we wel afhankelijk van de andere Groesbeekse verenigingen. En dat maakt het ook leuk. Nou, we zien hier zeker potentie in. Op dit moment haken ze gewoon af, dus ze stoppen met voetballen. En er liggen echt wel mogelijkheden. Afgelopen jaar hebben zich 5 meisjes aangemeld van de JO16, JO17. Alleen we hadden niks te bieden. Die hebben we mee laten trainen bij de dames elftallen die we hebben. Alleen het leeftijdsverschil is te groot, dus die meisjes stoppen. Dus er ligt echt wel potentie. Er zijn ook al plannen gemaakt om de Groesbeekse meisjes te interesseren in het project. Dus we willen een clinic organiseren in april, mei, als het een beetje mooi weer is, op een van de sportparken. En zoveel mogelijk meisjes die nog niet voetballen uitnodigen en daar kennis laten maken. Kika van Es, de oud-speelster van Ajax en Nederlands Elftal, die werkt daar aan mee. En op die manier proberen we het aantal voetballende meisjes te verhogen, waardoor we in de loop van de jaren teams op kunnen gaan bouwen. Dus dat we steeds meer meisjesteams actief hebben in Groesbeek die deelnemen aan de competitie samen.